Ik denk wel dat je training zien dat er 18 rijders zijn die al heel goed gaan. En ik meestal je denken van normaal van die hek makkelijk te pakken, die zit er goed wel goed bij. De mogelijkheid is er. Ik zit lekker in mijn vel, materiaal in het goed. Ik heb de laatste race geen technische problemen meer aan. Vrede je een goede generaal in Staphorst? Ja, daar ben ik tweede geworden, dus dat ging hartstikke best. En ik zit gewoon lekker in mijn vel. Ja, ondanks het warme waar, maar ja, dat is voor iedereen gelijk. Ja, gewoon die best bloeden aan en gaan we die banaan. Naast Fabriek en De Jong is er nog een Frieske deelnemer. Jeffrey Woordman van Watten. Hij is nog maar 21 jaar en daarmee de jongste deelnemer. Ja, dat is mooi. Ik rij nu 5 jaar op solo en ja, ik ben nog steeds de jongste. En wat verwachten ze hiervan? Ja, ik hoop de B-finale te halen, dat is top 10. En vanuit daar ja, is alles nog mogelijk. Liek als alle orensportevenementen had ik deze sport te krijgen bij de warmte. Ja, je moet goed eten en drinken. Ja, zo simpel is het. Maar zit maar eens met 34 graden in een dik pak op een motor. Daar wil je net blij van. En je stionk het pak uit, hè? Ja, nou ja, ik heb er geen les van. Ik roep mezelf niet meer. Dus, Dan hoort naar de wedstrijden zelfs. Elseningen riet 4 series en de beste 4 plaatsen haar voor de finale. Daar komen de beste 2 uit de B-finale nog bij. De Tsjech Alles Driemel is oppermachtig en wint alle series, zaak deze van Jannik de Jong. De orentraaien plakken wat er verdeeld worden tussen Stefan Kat, Jurg Tebbe, Dirk Fabriek en Jannik de Jong. Ze alweer 16 punten en dus moet er 1 aanvallen. En dat is sneu, maar dat wordt Dirk Fabriek. Omdat hij krijgt als hier in deze serie geen 1 serie wint en hij wordt wel eens 4 keer tweede. Maar genoeg Fabriek ging hem via de B-finale nog plaatsen voor de A-finale. Deze man helpt het trouwens net, maar vrij is het wel. In de B-finale echt deze Jeffrey Woordman. Maar jelwijs de race gaat het mis. De Duitser Matthias Kreuger gaat hier onderuit. Hij riet Samar het skut op. Hij is nog wel onspreekbaar na de race, maar hij wordt wel met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Dan de herstart van die B-finale. En de start van Fabriek hier helemaal links is geweldig. De eerste 2 gaan naar de finale en hij pakt vlot de leading en jouwt die 4 rondjes lang net meer uit handen. Spannend is wat er nog meer naar de finale tageert. Het gaat tussen de Engelsman Glenn Phillips en Jeffrey Woordman. Ze lissen hier 2 en 3 en het scheelt helemaal niet. Woordman beziekt het aan alle kanten en komt ik heel dichtbij. Maar het is toch de Engelsman die krijgt wat rapper is. De laatste bocht komt Woordman er net meer bij. Hij wordt dus ik treden en gaat dus net naar de A-finale. Philips wordt tweede de Engelsman en die maakt dus wel maar de beste size. Ja, topper. Hoor hier erbij. Ik had vanaf binnenkant wordt het moeilijk met de start. Ja, en ik maakte net een foutje in de laatste ronde. En dan pakte Philips net even dat houden metertje wat net genoeg was. Dan de A-finale. Maar aan de boetenkant hield door links de Tsjech Driemel en die is ik de grote favoriet. Dan de Duitsers Kat en Tebbe. Dan Dirk Fabriek en Jannik de Jong en Glenn Phillips aan de binnenkant. De start van de man in het rit. Dirk Fabriek, die is goed. Maar daar komt aan de boetenkant de Duitser Stefan Kat. En die is ik goed. Dirk Fabriek zit er wat dichtbij en daar zie je dat de grote favoriet, de Tsjech Driemel, dus net goed riet. Die is fot. 1 dus nou Kat, 2 Dirk Fabriek en op 3 zit Jannik de Jong. En hij komt ik wel heel dichtbij Fabriek, bij die Duitser. Maar het got bij het ingaan van de laatste bocht is toch te groot. Kat wordt de na-Europese kampioen. Dirk Fabriek wordt tweede. En Jannik de Jong die wordt redden. Fabriek wie er dichtbij. Maar die start wie krijgt net goed genoeg. Ik denk dat het moet bij de start gebeuren. Ik ging een super start en ik leerde hem voort naar boeten rennen. En ik denk nog heuger en hij kwam er krak boeten om. Ik denk ja, nu kan ik alles bezieken, maar die man rijdt echt op het skirt boeten aan. Nog geen 50 centimeter van het skirt. Ja, dan kan je alles wel weg, maar ik kwam er dichtbij, maar net voorbij. Stefan is gewoon groen is vorne en dat had hij al een paar keer geleden op mijn K-finale. Hij flikt het hem nou gewoon weer. En, ja, het is gewoon een hele goede kameraad van mij en voor hem ben ik gewoon hartstikke blij. Voor Dirk ben ik hartstikke blij. Het een hele zware periode achter de rug en het is toch mooi weer een oppepper voor de jongen. En ik hoop dat ik nog een paar hier maar aan de start mee steer. Lietsfeestje, jong? Ja, zeker. Maar morgen aan het werken.